Wow! Kom hier, Bobo! Te gekke schoenenparel. Jullie snappen het gewoon niet. Grootjes zijn hier superleuk. Ik kan lekker in de schommelstoel zitten, wiltjes afstoffen, koekjes bakken, wanten breien en hoeden en sjaals. Het is toevallig wel de allerkoraalste winkel in het hele centrum. Dus krijgen jullie allemaal maar de mosselen. Nou, meisjes, wees eens een beetje beleefd. En wat denk jij eraan te gaan doen, grootje? Grootje, power! Parel, gooi dat herfststjerenparfum naar me toe. Ha-ja! Dit ruikt naar pillen en pispotten. Zo, nu jullie allemaal lekker zitten, kan ik jullie vertellen over de eerste keer dat ik een bioscoopfilm met geluid zag. Jongen, en praten dat ze konden. Nee, alsjeblieft, ik kan het niet meer aan. Het is zo oerzaai. Ik haat het verleden. 1 uur later. En dat is waarom we vandaag allemaal schoenen dragen. Oké, het is duidelijk. We zullen niet meer gemeen zijn, ik beloof het, maar laat ons gaan. Luister, Parel, we wilden je gevoelens niet kwetsen of iets dergelijks. We vinden het gewoon een soort van bizar dat je nu een grootje bent. Of weet ik veel, we snappen er gewoon niks van. Nou, het kan me toch niets meer schelen wat jullie denken. Ik ben gewoon trouw aan mezelf. En dat is het enige wat telt. Nu ben ik een grootje! Toch, Beatrice? Oh, Parel, ik ben zo blij dat je geniet van grootje zijn. Maar je vrienden hebben wel gelijk. Je bent maar 1 keer jong, snap je? Je wil niet al te snel ouder worden, want anders mis je alle pret. Je hebt denk ik wel gelijk. Grootje zijn is wel leuk en zo, maar ik mis het wel om een superhip en jong persoon te zijn. Ga lekker wat plezier maken, liefje. Oh, geef me anders gewoon een lieve zachte hand. Hey, wacht op mij, meiden. Ik wil vrienden zijn zolang ik nog jong ben. Ik zie je morgen wel weer. U laat iets vallen.